Goedenavond, dames en heren. Hartelijk welkom bij deze uitzending. Vanmiddag heeft hier op het Binnenhof in Den Haag commandant der strijdkrachten generaal Peter van Uhm afscheid genomen en het commando overgedragen aan generaal Tom Middendorp. En Max was erbij. Goedemiddag, het centrum van Den Haag, het Binnenhof. Vanmiddag neemt Peter van Uhm, hoogste militair in Nederland, afscheid van de strijdmacht. 2 weken geleden werd hij 57, nog niet toe aan de AOW weliswaar, zal hij hier het commando dat hij in 2008 overnam van Dick Berlijn overdragen aan zijn opvolger, aan Tom Middendorp. Een sobere plechtigheid, zei ik, en, zegt men in militaire kringen, dit vergeleken met de overdracht 4 jaar geleden toen Van Uhm aantrad als commandant der strijdkrachten. We herinneren ons dat wel, omdat nauwelijks daarna zijn 23-jarige zoon omkwam in Afghanistan. Sober, meer bescheiden deze ceremonie, maar wel waardig, vindt men, in deze tijd van crisis en een miljardenbezuiniging bij Defensie. Op dit moment doet de Vaandelgroep zijn intrede. Iedereen weet wel wat een vaandel is. Maar hoe het precies zit in militaire zin. Wel, de koningin kan een militaire eenheid een vaandel toekennen als hoogste blijk van waardering voor getoonde inzet, daden en krijgsverrichtingen. Dat is niet bij de marechaussee het geval overigens als bereden eenheid. Die heeft een standaard. Maar ook dat symboliseert de gehele eenheid in verleden, heden en toekomst. Met eerbied worden dan met name de gebrachte offers herdacht. Zo, de Vaandelgroep staat op zijn plaats. Daarachter ziet u Marinierskapel en die hoort u ook. En nu een kijkje op de publieke tribune. En nu is de bedoeling dat daar de heer Van Uhm en de heer Middendorp zullen arriveren. Die zullen nu hun intrede gaan doen. Dames en heren, dan vraag ik nu uw gewaardeerde aandacht voor de commandant der strijdkrachten en zijn adjudant en zijn opvolger. Links generaal Van Uhm, de scheidende man. En rechts de komende man, generaal Tom Middendorp. En de mars, de jonge prins van Friesland. Ruim 4 jaar is de heer Van Uhm de grote baas van de krijgsmacht geweest. En de overste Joost de Wolf zit hier op zijn rug. Die nodigt nu generaal Van Uhm en generaal Middendorp uit. Dan volgt nu de ceremoniële inspectie. Langs de Marinierskapel. Langs de Vaandelgroep ook. En dan staat als volgt rechts dus de Vaandelgroep. En dan wordt geïnspecteerd achtereenvolgens de eenheid, het detachement van de marine. In allereerste instantie nadat dit bij de Vaandelgroep is gebeurd. Dan volgt de inspectie Mars. Dat is een oude mars, een traditionele mars uit de 18e eeuw. Genaamd de Mars van de Van Duin. Geen idee wie dat was, maar dat doet er niet toe. Het klinkt goed. En nu eerst de inspectie van de marine. Dan staat in de volgende volgorde. Eerst de marine. Dan daarachter de landmacht. Met de paarse baretten, dat zijn de jagers, zijn de grenadiers.
En daarachter staan de jagers. Kom er nu langs. Dan de luchtmacht. Men loopt nu op de marechaussee af. Dat is in die volgorde, dat is de anciëniteit, de ouderdom van de diverse onderdelen van de strijdmacht, zou je kunnen zeggen. En tenslotte zal geïnspecteerd worden de groep van veteranen. Dat zijn veteranen die overigens overmorgen een grote Nationale Veteranendag hebben. Die veteranen, dat zijn die jonge veteranen, dat klinkt misschien wat raar, maar vanaf 1983 die bij UNIFIL hebben gediend. De blauwe baretten die toen in Libanon dienden onder de toenmalige kapitein van UM. En dan heb je nog de steenrode baretten, hebben we ook nog even gezien. Die zaten in de Sinaï. Het corps diplomatiek. Dit zijn de UNIFIL mensen uit Libanon. De bedoeling is nu dat generaal van UM zijn afscheidsrede gaat houden. Hij wil dat niet doen met zijn rug naar de manschappen toe voor de tribune, maar tussen de manschappen. Overste Wolf, dank u wel. Wilt u het geheel op de plaats rust zetten? Ridders, militaire Willemsorde, excellenties, vlag- en opperofficieren, nabestaanden van gesneuvelde Nederlandse militairen, leden van Eerste en Tweede Kamer, veteranen en aangetreden militairen, dames en heren. Ruim 4 jaar geleden aanvaarde ik op deze plek het commando over de Nederlandse strijdkrachten. Een eervolle functie met een grote verantwoordelijkheid. De verantwoordelijkheid om de belangen van ons land te dienen. De verantwoordelijkheid om als hoogste militair van Nederland de minister van Defensie en de regering te adviseren. Maar zeer zeker ook de verantwoordelijkheid voor de veiligheid en het welzijn van onze militairen. Die namens de Nederlandse vlag overal ter wereld in gevaarlijke omstandigheden hun werk doen. In de nacht die volgde op mijn benoeming tot hoogste militair van Nederland 4 jaar geleden, liep mijn zoon in de Dehradschan in Afghanistan 's nachts de hondenwacht. Die nacht had hij een lang gesprek met een collega. Deze luitenant heeft mij later in een brief verslag gedaan van wat het laatste gesprek met mijn zoon zou zijn. Dennis, mijn zoon, vertelde die nacht dat zijn vader, een paar uur eerder, commandant der strijdkrachten was geworden. Hij zei dat zijn vader was begonnen aan een mooie eindsprint van zijn lange militaire loopbaan. En dat zijn moeder het goed vond. Mijn zoon had een aantal dingen goed gezien. Maar 1 ding had hij fout. Het bleek geen eindsprint te zijn, maar meer een hindernisbaan. In mijn 40 jaar als militair heb ik de val van de muur meegemaakt en het ineenstorten van het Warschaupact. We hebben de dienstplicht opgeschort en we dachten dat de wereld veiliger zou worden. Die hoop en verwachting is niet uitgekomen. Na de Koude Oorlog is meer dan ooit een beroep gedaan op de Nederlandse krijgsmacht. Onze militairen zijn door ons land nog nooit zo vaak en intensief op missie gestuurd als in de 20 jaar na de val van de muur. Naar de Balkan, Irak, Afghanistan, Somalië, naar vele kleine missies in Afrika, Azië en het Midden-Oosten. En ook in Nederland is meer dan ooit tevoren op ons een beroep gedaan. De Nederlandse krijgsmacht is compleet van gedaante veranderd. Van dienstplichtige leger tot uiterst professionele beroepskrijgsmacht die heeft moeten optreden op het hoogste geweldsniveau. Parlement, regering en krijgsmacht, maar ook de samenleving, hebben gezamenlijk in die nieuwe rol moeten groeien. Onder meer voor ons optreden in Afghanistan, na de terreuraanslagen op de Twin Towers in New York en voor onze bescherming van de koopvaardij tegen de piraten, hebben wij veel waardering gekregen. We hebben aangetoond dat we kunnen leveren
wat van ons wordt gevraagd. De Nederlandse krijgsmacht kan de vergelijking met andere krijgsmachten met glans doorstaan. En dat is niet alleen mooi voor de krijgsmacht. Dat is vooral goed voor Nederland. Want in een wereld waarin de onderlinge afhankelijkheid toeneemt, moet je samen optrekken. Het betaalt zich uit als wij ons aandeel leveren. Voor een handelsland als het onze is optreden buiten de grenzen geen keuze, maar pure noodzaak gebleken. Excellenties, dames en heren, als wij stilstaan bij het belang en de waarde van vrede en veiligheid voor onszelf en voor anderen, laten wij dan ook stilstaan bij de mensen die daar 365 dagen per jaar, 24 uur per dag, met passie en overtuiging aan werken. En ook met blindelings vertrouwen in elkaar. De Nederlandse militairen. Laten wij stilstaan bij wat de ultieme consequentie is van hun keuze om de wereld voor ons allemaal veiliger en beter te maken. De ultieme consequentie voor de militairen zelf, maar ook voor hun thuisfront. Ik nodig u uit 1 minuut stilte in acht te nemen om de militairen te herdenken die omkwamen terwijl zij uitvoering gaven aan hun opdracht, gegeven door de Nederlandse regering. Dames en heren, mag ik u daartoe verzoeken te gaan staan en ik wil de paradecommandant de eer goed laten brengen en het signaal tap toe laten spelen. Dames en heren, dank u wel. Wilt u weer gaan zitten? En wil de paradecommandant de wapens doen afzetten en het geheel op de plaats rust zetten? Zet af! Dames en heren, elke dag zien onze beroepsmilitairen en reservisten in hun uitzendingen hoe kostbaar vrede en veiligheid is. Hoe waardevol het is als de democratische rechtsstaat bepaalt en niet de man met het grootste geweer. De militairen die wij zojuist hebben herdacht, maar ook de militairen en veteranen die u hier vandaag ziet staan, zijn het harde bewijs dat vrede en veiligheid niet gratis is. Dat besef, dat is iets dat wij ons in Nederland op 4 en 5 mei realiseren. Maar we zijn het de rest van het jaar ook weer heel snel vergeten. In de 20 jaar sinds de val van de muur is het defensiebudget gestaag gedaald. Van 2,7% van ons bruto nationaal product naar 1,4%. Wij zijn qua personeel in die tijd gehalveerd. In 2009 hebben wij daarbovenop nog eens zo'n 300 miljoen euro per jaar moeten bezuinigen. En in 2010 zelfs tegen de 1 miljard euro. Kazernes gaan dicht. De tanks en ander materieel zijn weg.
en 12.000 banen moeten verdwijnen. Wij weten niet wat de nabije toekomst zal brengen. Ook niet voor de Nederlandse krijgsmacht. Ik ga daar niet over. De krijgsmacht is apolitiek, betrouwbaar, controleerbaar, bereid om verantwoording af te leggen en zonder stakingsrecht. Kortom, wij zijn uw zwaardmacht. Het is zoals admiraal Michiel de Ruyter in het jaar 1675 zei, toen hem door het landsbestuur werd gevraagd ten strijde te trekken met te weinig manschappen en te weinig schepen. De Ruyter antwoordde slechts: de heren hebben mij niet te verzoeken, maar te gebieden. En al wierd mij bevolen 's lands vlag op één enkel schip te voeren, ik zou daarmee te zee gaan. Dames en heren, dit is meer dan een nostalgische quote van een Hollandse zeeheld uit lang vervlogen tijd. Zoals admiraal de Ruyter het zegt, zo is het tot op de dag van vandaag. Het was en het is de politiek die over de krijgsmacht, de Nederlandse militairen en over de manier waarop we ons werk kunnen doen, wikt en beschikt. De verantwoordelijkheid van militairen is op dat vlak eindig. Tom, jij hebt in Oeruzgan voor hele moeilijke situaties gestaan en hele moeilijke besluiten moeten nemen. Jij kent de core business van de krijgsmacht als geen ander. Dat schept alle vertrouwen en ik wens je wijsheid, succes en ook sterkte als nieuwe commandant der strijdkracht. Dames en heren, er is een ongeschreven regel bij de familie van Uhm. En die ga ik vandaag voor het eerst overtreden. Ik ga hen namelijk in het openbaar danken voor hun steun. Inge, mijn vrouw, Lotje, mijn dochter, en Lieneke, de vriendin van mijn zoon Dennis. Jullie zijn de enige personen die echt beseffen welke impact deze jaren hebben gehad op ons dagelijks bestaan. Het brengt 24 uur per dag hectiek en intense betrokkenheid met zich mee. Ik heb altijd op jullie kunnen rekenen en daarvoor dank ik jullie oprecht. Natuurlijk heeft het militaire element ons als gezin ook op een andere manier diep geraakt. Dennis, mijn zoon, had het misschien niet altijd bij het juiste eind. Maar hij had wel heel goed door hoe de verhoudingen thuis lagen. Daarom is het goed dat er nu meer tijd komt voor familietijd. Excellenties, dames en heren. Mijn zoon deed met zijn mate waar hij in geloofde. Ik heb dat bijna 40 jaar ook mogen doen. Fantastisch werk met fantastische mensen. Er is niets mooiers dan van jongelui betere mensen maken en met hen te werken aan een betere wereld. Ik ben daar enorm dankbaar voor. Maar wij militairen kunnen dat alleen als een ieder van u ons steunt. En als wij als Nederland bereid zijn en blijven om te investeren in onze Nederlandse krijgsmacht. Dank u wel. Applaus voor een hele sobere, maar waardige toespraak. Heel persoonlijk ook, met veel persoonlijke noten. Immers de dag nadat Peter van Uhm dit ambt aanvaarde van commandant der strijdkrachten, kwam zijn zoon Dennis, een eerste luitenant in Afghanistan, door een bermbom om het leven. En van Uhm heeft ook heel terecht nog gememoreerd dat het een moeilijke tijden zijn, ook voor Ton Middendorp, zijn opvolger. De krijgsmacht die werd steeds kleiner. Er moet 1 miljard bezuinigd worden. 12.000 banen verdwijnen. 6.000 militairen wacht gedwongen ontslag. En daar zit en daar zat deze van Uhm en nu zijn opvolger mee in de maag. Maar van Uhm heeft geleerd, de militair wikt, maar de politiek beslist. Iets dergelijks zei hij ook in zijn toespraak. Hij was overigens een degelijke gesprekspartner in Politiek Den Haag. En dat scheelt en dat is zijn opvolger ook.
U ziet dat de pers hierop toestroomt, want zometeen zal de feitelijke overdracht van het commando zijn. En dat gebeurt niet met veel militaire omslag, maar gewoon met handen schudden, een handdruk. En inmiddels hoort u de grenadiersmars. En de grenadiers, dat is dus het regiment, het zogenaamde moederregiment van de scheidende generaal van Uhm. Ook wel bekend als Turf in je ransel. In zoverre kunnen we het meezingen, maar dat is niet de bedoeling. In tegenstelling tot de mars van het moederregiment van de genie, van de opvolger, daar wordt wel meegezongen. Daar komen we misschien nog aan te praten. Generaal Middendorp, hierbij draag ik het commando over de Nederlandse strijdkrachten aan u over. Generaal van Uhm, hierbij aanvaard ik het commando over de Nederlandse strijdkrachten. Het is gebeurd. Daar is niets typisch militairs aan. Gewoon met een handdruk, een bezegeling door handen schudden. Fanfare voor een nieuw commander. Een fanfare voor de nieuwe commandant. Muziek van de Nederlander Van Dijk. De muziek die trouwens hier vandaag gespeeld wordt door de Marinierskapel, is geschreven door diverse Nederlandse componisten. Larot, Louis Andriessen, Rogier van Otterlo, De Haan. En zometeen zullen we dan horen, na de fanfare voor een nieuwe commandant, diens maiden speech. Een nieuw aangetreden commandant der strijdkrachten Middendorp. Ja, de heer van Uhm had nog wel langer kunnen en willen blijven. Maar ja, de bezuinigingen. Met de bonden is afgesproken dat niemand meer mag nadienen. Wilt dus u het geheel op de plaats rust zetten? De sergeant-majoor moet weg. De overste moet weg. Dus ik ook. De koning is dood. Leve de koning, meent van Uhm. Zo. En dat was meteen mijn eerste commando als commandant der strijdkrachten. Ridders militaire Willemorden, excellenties, vlag- en opperofficieren, nabestaanden van gesneuvelde Nederlandse militairen, leden van de Eerste en de Tweede Kamer, veteranen en aangetreden militairen, dames en heren. Een commandooverdracht is vooral ook een eerbetoon. Een eerbetoon aan een aftredende commandant die zijn sporen heeft verdiend. De generaal van Uhm heeft zojuist, na ruim 4 jaar, het commando over de Nederlandse krijgsmacht aan mij overgedragen. En daarmee komt na bijna 40 jaar een einde aan zijn inzet als militair in dienst van de Nederlandse samenleving. Van die 40 jaar hebben wij vooral de afgelopen 10 jaar intensief samengewerkt. Als commandant van de Taskforce Uruzgan diende ik rechtstreeks onder hem. In heel indringende omstandigheden. Waar het ging om leven en dood. Waar het verschil tussen goed en fout
niet altijd op voorhand duidelijk is. En dan leer je elkaar wel kennen. En ik heb hem leren kennen als een leider die het woord vertrouwen met hoofdletters schrijft. Als iemand die altijd staat voor zijn mensen en die zichzelf waar nodig wegcijfert ten dienste van de krijgsmacht. Generaal Van Uhm, Peter, namens de commandanten van de marine, landmacht, luchtmacht en Marechaussee, namens alle Nederlandse militairen en namens mijzelf wil ik hiervoor hartelijk danken. Jij was de juiste man op de juiste plaats. En het is dan ook met diep respect voor jouw inzet en jouw offers dat ik het commando zojuist heb overgenomen. Ik vind het een eer en een uitdaging om in jouw voetsporen te mogen treden. De krijgsmacht van nu is echt niet meer te vergelijken met de krijgsmacht van 20 jaar geleden. En dat is maar goed ook, want de omgeving stelt andere eisen. De eeuwenoude en wereldwijde belangen van Nederland als rechtsstaat en handelsnatie zijn onveranderd en diep geworteld in het buitenland. Daar investeren wij. En daar komen onze grondstoffen vandaan. En daar gaan onze handelsproducten naartoe. Maar die buitenlandse omgeving die verandert. Grenzen tussen landen vervagen. En onderlinge afhankelijkheden groeien. Eén conflict en de toevoer van gas en olie aan onze Nederlandse industrie is in het geding. Eén falende staat kan de bron zijn van terrorisme en kan regio's ontwrichten waarvan wij afhankelijk zijn. Instabiliteit buiten onze grenzen is rechtstreeks voelbaar binnen onze grenzen. Er staan in het buitenland dus grote nationale belangen op het spel. En de krijgsmacht is een van de belangrijke middelen van onze rechtsstaat om die belangen te verdedigen. Wij kunnen diplomatieke en economische inspanningen kracht bijzetten en ruimte geven. Deze mensen zijn die krijgsmacht. Zij staan er voor Nederland. Zij staan er voor ons, voor onze welvaart en onze vrijheid. Dag en nacht, wereldwijd. En zij gaan voor u door het vuur, zo nodig met inzet van hun levens. En onder vuur bewezen zij zich de afgelopen jaren. Zij toonden zich in staat gepast met geweld te kunnen omgaan. En het is terecht dat onze samenleving dat erkent en waardeert. Niet voor niets staat de krijgsmacht genoteerd als een van de betrouwbaarste instituties van Nederland. En wij merken dat. Wij merken dat in de trein en wij merken dat op straat. Er is oprechte belangstelling en respect. De Nederlandse militair staat voor zijn werk en is daar trots op. Maar ik wil het ook niet mooier maken dan het is. Diezelfde militair heeft ook toenemende zorgen. Zorgen over de eigen toekomst bij Defensie. Zorgen over de impact van de voortdurende bezuinigingen op het werk. En zorgen over waarom bezuinigen terwijl de wereld er niet veiliger op wordt en wij meer dan ooit worden ingezet. Ik begrijp deze zorgen. En ik deel die zorgen. Het zijn ook mijn zorgen. En daarom richt ik mij de komende tijd op 3 hoofdzaken. Namelijk personeel, missies en vernieuwing. Allereerst het personeel en de impact van de enorme bezuinigingsoperatie. 1 miljard euro aan bezuinigingen op Defensie zijn politiek en boekhoudkundig dan misschien wel ingeboekt, maar de echte klap, waarbij we 12.000 functies moeten schrappen
oftewel 1 op de 5. Die klap moet nog komen. Als die gedwongen ontslagen de komende 2 jaar namen en gezichten gaan krijgen. Dames en heren, zojuist heb ik het commando over de krijgsmacht op mij genomen. Een eervolle, betekenisvolle opdracht. Zeker nu. De krijgsmacht bevindt zich in zwaar weer. Er is veel werk aan de winkel en in wielertermen, de zware bergetappes moeten nog komen. Ik ben er trots op, commandant der strijdkrachten te mogen zijn. Van deze geweldige organisatie en van deze moedige mensen. Ik sta voor deze militairen, ik sta voor deze krijgsmacht en ik sta in dienst van u. Op mij kunt u rekenen en ik hoop dat de krijgsmacht ook op u kan rekenen. Want wij kunnen het alleen met uw blijvende steun en verbondenheid. Ik dank u wel. Te midden van zijn militairen zal dit voor velen een eerste kennismaking zijn met de nieuwe commandant der strijdkrachten, Tom Middendorp. 51 jaar, een analytische planner wordt hij genoemd, met veel oog voor maatschappelijke ontwikkelingen en ook oog voor de internationale vrijheid van de burger. Hij werd geboren in Rhede, getogen in Venlo. Zijn vader was vertegenwoordiger van schoolboeken. Hij heeft een goede verhouding met politieke besluitvormers en diplomaten, met buitenlandse zaken. En wel, dat had zijn voorganger ook. En dat is in deze tijden van bezuiniging een goede en mooie en praktische eigenschap. Hier is de minister van Defensie, ik moet eigenlijk zeggen, de scheidende minister van Defensie, Hans Hillen. En hij zal de volgende spreker zijn. Dames en heren, ridders militaire Willemsorde, excellenties, vlaggen op officieren. Nabestaanden van gesneuvelde militairen, leden van de Eerste en Tweede Kamer, veteranen, aangetreden militairen, dames en heren. We zijn vandaag getuige van een bijzonder, bijna on-Nederlands moment. De commandooverdracht van de commandant der strijdkrachten. Met militair ceremonieel en met militaire symbolen. En die zie je niet zoveel in Nederland. En veel mensen kunnen zich daarom daar niet zoveel meer bij voorstellen. En dat begrijp ik ook wel. Want de politie, de brandweer, de ambulance, die zie en hoor je elke dag wel in de straat. Maar wat de krijgsmacht nu precies doet en wat we daar met z'n allen aan hebben, dat is vaak verder weg, niet altijd in beeld. En u zult het antwoord op de vraag, wat doet de krijgsmacht precies, dan ook niet zo snel horen als u er zelf niet naar op zoek bent. Onze militairen doen bijvoorbeeld vaak werk in het buitenland en dan nog in gevaarlijke gebieden waar je als burger niet zo snel komt. Militairen, generaal van Uhm zei het al, mogen niet staken. Dus ook op het Malieveld zult u ze niet al te vaak tegenkomen. Behalve aanstaande zaterdag, als de veteranen daar huishouden. De krijgsmacht is ook nog eens apolitiek. Generaals zitten dus niet 's avonds bij Pauw en Witteman om eens te vertellen en te zeggen waar het allemaal op staat. Kortom, het ligt eigenlijk best voor de hand om in de haast van alle dag, en het leven tegenwoordig is haastig, voorbij te gaan aan de waarde en aan het belang van een goede en gezonde krijgsmacht. En toch is nonchalance op dit punt onverstandig. Want onze militairen werken wel aan stabiliteit in de brandhaarden van de wereld. Stabiliteit brengt daar onderwijs, werkgelegenheid, ontwikkeling, welvaart.
En welvaart is uiteindelijk de beste garantie voor vrede. Mensen met banen voeren geen oorlog. De ellende zit meestal daar waar de armoede is, waar het recht ontbreekt. Militairen zijn overigens geen aparte diersoort. Ze zijn niet onaantastbaar. Het zijn gewone mensen, net als u en ik, die hebben voor een hele verantwoordelijke baan gekozen. Erop uitgaan, in de allermoeilijkste situaties van het diepste wantrouwen, waarin mensen, zelfs kinderen, gewapend tegenover elkaar staan en jou ook op de korrel nemen. Dat is wat ze doen. En dat vergt overtuiging. Dat vergt groot vertrouwen in je collega's. Dat vergt kameraadschap. En weten dat je elkaar niet in de steek laat als het er echt op aankomt. En dat betekent ook dat je heel veel met elkaar meemaakt. En daar, dames en heren, staan al die militaire symbolen voor die u hier vandaag ziet. Onze militairen hebben vandaag een nieuwe baas gekregen. De enige viersterrengeneraal die Nederland heeft. Vandaag ziet u er nog twee, morgen nog maar één. Vandaag laten zij zien, de strijdkrachten, dat ze ook de nieuwe baas vertrouwen. Dat ze generaal Middendorp vertrouwen, dat ze hem volgen en zullen volgen, hoe gevaarlijk ook de opdracht is en waar ook ter wereld. En andersom heeft generaal Middendorp door het accepteren van het commando zojuist hetzelfde onvoorwaardelijke vertrouwen in hun uitgesproken. En dat is de betekenis van de commandooverdracht van vandaag. Ik merk overigens dat de zomer over is. Het begint zachtjes te regenen. Dames en heren, Nederland mag trots zijn op het militaire leiderschap waarop we allemaal hebben kunnen rekenen in de afgelopen 4 jaar. Generaal Van Uhm heeft groot gezag bij krijgsmachten over de gehele wereld. Maar ook in Nederland, in de samenleving, bij het bedrijfsleven, in de politiek, bij de mensen thuis. Generaal Van Uhm is een uitzonderlijk militair leider gebleken. Met het arbeidsethos van een hardwerkende bakkerszoon en het doorzettingsvermogen van de grenadiers, want daar komt hij vandaan en u heeft er straks Turf en Uransel gehoord, dat is zijn muziek, van oudsher de grootste en sterkste militairen die de granaten gooiden en die tot op de dag van vandaag dienst doen onder het oog des konings, zoals dat heet. Generaal Van Uhm, commandant van de luchtmobiele brigade, commandant van de landmacht, commandant van de strijdkrachten. Een generaal met de instelling van de soldaat te velden. Altijd doorgaan. Een generaal die pas echt op zijn gemak was tussen de troepen. Een generaal die het liefst in het vlekkenpak stond. Eén met zijn mannen, één met zijn vrouwen. Loyaal aan zijn mensen, loyaal aan de politiek. De grote bezuinigingen die zo moeilijk zijn voor veel militairen, heeft hij uitgevoerd. Hij heeft daarvoor de verantwoordelijkheid durven nemen. En ook dat is leiderschap. Het was een voorrecht met hem te mogen samenwerken. Generaal Van Uhm is als apolitiek militair steeds op zijn oever gebleven. En ik, als minister van Defensie, en politiek verantwoordelijk voor de inzet van de krijgsmacht, ben op mijn oever gebleven. Maar tussen ons liep een brede brug van vertrouwen, respect en erkenning voor elkaars rol. Dames en heren, ik dank generaal Van Uhm zeer voor zijn inzet en ook voor de persoonlijke offers die hij voor ons land heeft gebracht. En ik dank ook, het mag misschien niet binnen de familie Van Uhm, maar daar hoor ik daar helemaal niet bij, ik dank ook mevrouw Van Uhm, ik dank ook de dochter van generaal Van Uhm en een vriendin van Dennis voor hun inzet en voor het thuisfront waar generaal Van Uhm altijd op heeft kunnen rekenen. Generaal Van Uhm, voor uw uitzonderlijke prestaties en betoonde moed en trouw, heeft het Hare Majesteit de Koningin behaagd u te benoemen tot commandeur in de Orde van de Oranje Nassau met de zwaarden. De minister van Defensie zal nu de versierselen aanreiken die behoren bij het commandeurschap van de Orde van Oranje Nassau met de zwaarden. Met de zwaarden is typisch ook in militaire kringen gebruikelijk.
En er liggen wat spatjes op de rug van de minister. Het is inderdaad zachtjes beginnen te regenen. Generaal, op uw eerste dag als commandant van de Taskforce Uruzgan in Afghanistan, generaal van Uhm had het er ook al over, kwam het bericht dat zelfmoordenaars op weg waren om een aanslag te plegen. Samen met de Amerikanen, de Afghanen en de Australiërs bent u in actie gekomen om de aanslag te voorkomen. En dat lukte. Maar diezelfde dag was er nog een zelfmoordenaar die een aanslag pleegde die helaas wel lukte. En het resultaat, 20 dode Afghaanse politieagenten. En dat was uw eerste dag in Uruzgan. Toen moest uw missie nog beginnen. U bent vandaag aangetreden als commandant van de strijdkrachten in een moeilijke tijd. Een tijd van bezuinigingen, een tijd waarin de krijgsmacht piept en kraakt en het hoofd nauwelijks boven water kan houden. Een tijd waarin ook nieuwe investeringen nodig zijn. Om gelijke pas te kunnen houden met ontwikkelingen als cyber en technologisch steeds geavanceerdere strijdmethoden. Uw achtergrond bij de genie, de architecten en constructeurs van de krijgsmacht, komt hierbij van pas. Generaal Middendorp is net welkom geheten met de mineursmars, dat is de mars van de genisten. Werken met steeds de nieuwste technieken is u dus ook op het lijf geschreven. En aan u dus de opdracht om, ondanks bezuinigingen, onze krijgsmacht in topconditie te houden. Fysiek, met de beste training en de goede spullen. Maar ook mentaal. De regering heeft er groot vertrouwen in dat u deze taak aankunt. En ik wens u bij deze zware verantwoordelijkheid alle succes. Mag ik u alle uitnodigen tot een applaus voor de nieuwe commandant der strijdkrachten en van alle Nederlandse militairen. Dames en heren, dan gaan wij zo de ceremonie afsluiten. Dat zal gebeuren met het spelen van het Wilhelmus. Mag ik u daarom verzoeken te gaan staan? En zo nemen we afscheid van generaal van Uhm. Ja, mijn cv zit op mijn jas, zegt hij wel eens. De handenscheiding op zijn uniform bedoelt hij dan. Daaruit blijkt zijn humor. Voor Libanon, voormalig Joegoslavië, VN-medailles van landen als Frankrijk, Chili, Zweden, Slowakije, Afghanistan en Australië, de NAVO, allemaal onderscheidingen. In de burgerpopulaire mond wel eens de fruitsla van de militairen genoemd. Hij heeft er genoeg en evenveel zijn het herinneringen, soms hele nare herinneringen, die hij zeker niet heeft ontweken te vermelden vandaag in zijn afscheidsspeech. Van Uhm gaat nu, zoals hij zelf zegt, afschakelen en de kop leegmaken. Tot zover deze uitzending op het Binnenhof, deze live-uitzending. Nog even het laatste woord aan Jan Slachter.
Dit was het voor nu, dames en heren. Morgen om 6:55 zendt Max een uitgebreide reportage uit over Peter van Uhm. Een reportage over zijn carrière en ook over die ene zwarte dag. De dag dat zijn zoon Dennis sneuvelde. Morgen bij Max om 6:55 op Nederland 2. Wat volgens mij een hele belangrijke rol ook voor u heeft gespeeld, is de brief die uw zoon heeft geschreven. En die brief, daar heeft u wel eens van gezegd, ik vind het nog steeds moeilijk om hem te lezen, die uw zoon heeft geschreven. Ja. Hoe is dat nu, 2012? Vindt u het nog steeds lastig om die brief te lezen? Die brief ligt keurig in een envelop. En dat is een van die dingen die zeker nog moet gebeuren. Dat moet u nog meer gaan lezen? Ja. En die, daar doe ik helemaal niet moeilijk over. Die brief kan ik niet lezen zonder tranen. Nee. Nee, kan ik niet. Een soort afscheidsbrief? Ja. Dames en heren, dit was het voor nu. Ik wil u bedanken voor het kijken. Ook Joop van Zijl, hartelijk bedankt. Tot morgen om 6:55 op Nederland 2. De reportage over Peter van Uhm.